De positieve uitwerking van de centrale as van Matheïst-Friesland en Dokkum is net 2 hier wel duidelijk. Maar ook toch culturele haatstad werd er heel niet meer mensen in deze regio te vinden. Daarmee ontstaat er likwijls ook een probleem. Er binnen te min slierplakken. Er zijn al een heel soort bedrijven die het voor een paar honderd, zijn 1000 overnachtingen nou al zwaarje. En die mat snel dan uitwijken naar Ljouwert. En dat is mooi voor Ljouwert, alleen nog ze willen graag in Dokkum blijven. En dus is het wichtig dat vooral Dokkum op korte termijn meer en betere overnachtingsmogelijkheden krijgt. Om te voorkomen dat toeristen Dokkum links litten. Joanneke Dijkstra runt Njoggen bed and breakfasts en verneemt ook de toenemende drukte. Ja, dat merk je echt om de hoeveelheid omvragen dat ik binnenkrijg. En dat er heel vaak natuurlijk ook wel het laatste jaar, Ljouwert 2018, dat er helemaal natuurlijk geen plek meer is. Maar ik merk nou ook alweer dat weekend voor het komend jaar ook alweer helemaal vol stromen. Dus dan is alles al vol. En dan kun je denken van nou, moeten we dan per se plakken erbij gaan. Maar ik denk het zelf wel. Van der Gang is ondernemer en ook de grote man achter de Admiraliteitsdagen. Hij is ervan overtuigd dat de toename van toeristen structureel is en nooit culturele haatstad voorbij is. Ja, wij zeggen de wens. We bouwen dan in suite en zo binnen in de stad bij de brouwerij nog een paar hele mooie kamers. Dat is natuurlijk op een hele kleine schaal. Maar dat kan absoluut meer. En dan kist het ook nog meer zezen in de rest van de land. Van kom hierheen, want we willen je meer graag gaan en we kunnen je met bergen. We willen ze nou al heel graag gaan, maar we kunnen ze nou nog net al hier bergen. Dus is er volop werk onder de winkel om ervoor te zorgen dat toeristen net al in de winkel hier en eten in Dokkum, maar ook een nachtje sliepen blijven. En daarbij zit het net alleen nog in de aantallen. Je moet wel iets unieks bieden. Je kan wel 20 dezelfde kamers hebben, maar je zithoekje en hartstikke lieds en dat het. Maar ik denk meer vanuit je moet gewoon aparte verhalen erachter hebben.